Goedenavond mensen. Oké, dat doe ik normaal nooit. Hallo allemaal en leuk dat jullie kijken naar een nieuwe vlog. Het is avond hier in Huis de Veld. Een hele gezellige avond. Ik ga jullie morgen trouwens mijn kamer even goed laten zien. Ik heb nieuwe lampjes. Ik heb dit lichtgordijn gekocht. Ik ben er verliefd op. Zo leuk. Maar ik moet dit nog even aan de muur plakken. Daar gaat iemand niet blij mee zijn als hij dat hoort. Maar ik moet even zo... Eentje aan de muur, want het hangt hier zo schuin en ik kan het niet hebben. Maar het is avond. Ik ben lekker de hele dag aan het bellen geweest en ik heb gewerkt vanmorgen. En ik heb geslapen vanmiddag en toen werd ik wakker gebeld. Toen dacht ik, oh waarom? Maar lang verhaal kort. Ik ga mijn licht even veranderen naar, naar gewoon normale kleur in plaats van roze rood. Mijn ouders en ik hebben zojuist een bestelling geplaatst. Voor de zoveelste keer. Tenminste, mijn ouders. Bij Anisha. En bij haar moeder. Lang verhaal kort. Hoe hebben we hun leren kennen? Eigenlijk via via. Het is begonnen met een paar mandjes die ik... Anderhalf jaar geleden, denk ik. Een jaar of anderhalf jaar geleden... Nee, volgens mij net een jaar heb ik mandjes voor mijn cavia's besteld bij haar. Ja, een beetje besteld, that's it. En uiteindelijk een beetje in contact met hun gekomen. Uiteindelijk op de Crea-beurs die we afgelopen 3 weken terug hadden. Hebben we ze dus een keertje in het echt gezien. Super lieve mensen. Anisha maakt dus heel veel dingetjes voor baarsjes. Maar dus ook mandjes en dingen voor cavia's. En... haar moeder maakt dus sieraden. En mensen verkoopt dus sieraden. En al dat soort dingetjes. Super leuk. Ik ga uiteraard linkjes hieronder in de beschrijving zetten. Ik ga jullie morgen nog veel meer laten zien en vertellen. Over de 2 bedrijven die ze hebben. Ik zie er nu niet echt uit om dat te doen. Dus dat ga ik ook niet doen. Maar dus mijn dag was eigenlijk best wel... relaxed. Ik heb zojuist mijn bed uitgeklapt, want het is tijd om te gaan slapen. Het is woensdagavond. Het is 9:30 geweest. Nou is het niet laat, maar ik ben best wel moe. En ik heb vanmiddag, ben ik bruut gestoord. Nee, dat lieg ik. Ja, licht. Nee, ik ben vanmiddag wakker gebeld. Nou is dat niet zo heel erg, maar het is wel dat ik dacht, oh, ik wil zo graag even slapen. Maar geeft niet. De persoon in kwestie mag me best wakker bellen. Dus ik ga slapen. Want de persoon in kwestie gaat mij morgenochtend ook wakker maken. Ik wil niet uitslapen morgen. Ik wil überhaupt niet graag uitslapen. Omdat ik van de hele dag best wel op mijn padje ben. Dus ik heb afgesproken dat hij me morgen wakker maakt. Nou, dat vind ik een topplan. Morgen staat er trouwens niks op de planning buiten dat ik heel eventjes de bedrijfjes van Anisha en haar moeder naar voren haal. Maar ik ga denk ik morgen even een kopje koffie drinken bij de Starbucks. En dat zal het denk ik zijn zo'n beetje eigenlijk. Ik heb morgen niet veel op de planning, dus ik ben heel erg benieuwd. We gaan het meemaken. In ieder geval ga ik nu lekker slapen. Tot morgen. Het maakt een beetje herrie. Ja. Ach. Nee, zijn er klaar mee? Oh, toch niet. Goed, even terugkomen op wat ik gisteravond erover had. Anisha en de moeder. Oftewel, Anisha heeft een website, of tenminste een bedrijfje, dat heet Fluffy. Auw.
Fluffy Mansion. Oh jongens, ik heb pijn. Overal. Maar goed, een bedrijfje. Dat heet Fluffy Mansion. Ik ga het eventjes opzoeken. Fluffy Mansion. Oh. Serieus. Waarom doet mijn laptop het weer niet? Oké, juist. Fluffy Mansion dus. Ik ga jullie even snel een rondkijkje geven op haar Facebook. Dit is de Facebook van Anisha, a.k.a. Fluffy Mansion. Verkoopt dus van alles. Verkoopt tegenwoordig ook sleutelhangertjes, bedeltjes voor kettingen, van alles. Dus heb je cavia's of wil je gewoon iets cutes voor jezelf? Neem even een kijkje, check even de linkjes in mijn beschrijving. En ik kom hier trouwens gelijk bij het volgende. Oh ja, ze heeft wel een linkje neergezet. Dit is namelijk het bedrijfje van Anisha, haar moeder. Handgemaakte sieraden. Echt van alles. Ze hebben dingetjes voor kerst nu. Denk aan super schattige oorstekertjes, oorbelletjes. Noem het maar op. Ik moet zeggen, ik heb gisteravond samen met mijn ouders weer een idioot grote bestelling bij hun geplaatst. Maar het maakt niet uit. Ze hebben dus armbanden, kettingen, enkelbandjes, heren sieraden, diverse. Dus hier zijn dus sieradendoosjes. Mijn moeder heeft er ook zo eentje van. Superleuk sieradendoosje. Dit is echt serieus, jongens. Als jullie wat leuks zoeken voor de kerst of voor jezelf. Helemaal top. Ik draag zelf ook de ringen van hun. Ik heb deze ring besteld bij haar. Nog altijd super, super blij mee. En deze ringen. Hier ben ik echt helemaal bezeten op. Dit zijn dus, als het wil focussen. Wat heeft hij niet? Oh ja, kijk. Twee handjes. Ik vind dit zo cute. En die staan dus ook op een website. Ik ga het gewoon even van jullie laten zien. Damesringen. Dan moet ik die denk ik hebben. Kijk. Dit zijn super leuke ringen. Oh, de handjes. Oh nee, wacht. Ik kan verder. Deze wilde ik dus eerst ook bestellen. Only you. Dit is het ringetje die ik heb besteld met de handjes. Is ook echt niet heel erg duur. Als je een idioot grote bestelling hebt als ik ga plaatsen, dan ben je uiteindelijk wel wat meer kwijt. Maar ze hebben super leuke ringen, super leuke oorbellen. Echt van alles. Kettingen, sleutelhangers. Echt super leuke ringen. En ja, ik zei ringen, maar ik bedoel eigenlijk dingen. Kijk, dit zijn dus de twee die ik allebei heb besteld. De ringen. Superleuk. Er komt dus nog een bestellingje aan. We hebben bij hun gisteravond nog wat dingen besteld. Dus dat is helemaal top. Maar wil je dus ook leuke sieraden of dingetjes? Ik zal linkjes in de beschrijving zetten. Let trouwens niet op mijn gezicht. Echt vreselijk. Ik zal dingen in de beschrijving zetten, zodat jullie ook rond kunnen kijken en dingetjes kunnen kopen. Maar echt super, super leuke dingen. Super lieve mensen ook. Zijn schatten van mensen. Dus ja, ik ben helemaal into hun de laatste tijd met spulletjes kopen en zo. Ik ben, ja. Het bevalt mij allemaal hartstikke goed. Echt waar, serieus. Super leuk. Dus ja, that's it. Ik ben trouwens even op mijn laptop een beetje aan het rommelen. Ik heb ontiegelijke pijn in mijn schouder. Dus ik ga zo even wat innemen. Ondertussen ben ik met Tom aan het bellen. Alleen nu even niet, want die moest eventjes bij op kantoor naar binnen. Dus lang verhaal kort. Dus ik heb even gezegd, dus die belt mij zo meteen weer terug. Dus ik ben eigenlijk wel tevreden. Ik zit even aan een kopje koffie. Ik heb het even schoongemaakt. Dat was heel hard nodig, want het zag er niet uit. En ja, ik zit op mijn grond.
Ach, ja. Oh, ik heb steek in mijn schouder, zeg. Oeh, die is. Precies in die kop van je schouder. Oh, vreselijk. Maar goed, dat maakt op zich allemaal niet zo erg veel uit. Morgen moet ik werken. Misschien dat ik morgen niet ga werken, want met mijn maag gaat het niet zo lekker. Dus dan ben ik liever hier. Even kijken hoe en wat. We gaan het morgen meemaken. Ik ga even de video opslaan, want dan staat hij als het goed is nu. Online. Ja, top. Die staat. Ja, dat eigenlijk. Ik heb niet zoveel te melden, maar ik wil aan de ene kant wel gewoon lekker blijven vloggen. Maar ja, als ik niks te melden heb, heb ik niks te melden. Oké, eventjes een dingetje. Ik weet niet of jullie YouTuber Colleen kennen. Ik eet Miranda Sings, misschien daarin beter. Zij heeft dus pas een tweeling gekregen. En ik zie hier nu de vlog staan waarin zij dus de naam van het jongetje en het meisje bekend maakt. Want dat heeft ze dus nog niet verteld. En ik dacht misschien is wel leuk om een reactie daarvan te filmen. Ik ben heel benieuwd. Is toch cute? Oké, so this little ladybug is Maisie Joanne Stockton. Oh, Maisie. Is Wesley. Wauw. Oh, kijk nou. Cute. Zij heeft gewoon alweer knappe kinderen. Maisie en Wesley. Cute. Flynn, Maisie en Wesley. Oh, cute. Wauw. Ze zijn by the way te vroeg geboren, premature kids. Ook, net als ik. Alleen ze zijn iets later geboren dan wat ik was. Ik was iets eerder geboren. Maar super cute, die namen. Dat wilde ik even weten, maar niet. Oh, zo leuk. We hebben een beller. Oh, hey. Oh, vertel. Oeh, lekker. Goed, het is zondagmiddag. Einde van de middag. Het is avond. Excuus. Het is avond. Ik heb vanmiddag geslapen, zoals je misschien wel kan zien. Ik ben de afgelopen nacht van 2:30 tot 4:00 eruit geweest. Door de pijn. Dus top. Maar ik ben inmiddels wakker. We zijn vandaag in Hoofddorp geweest bij Anisha en haar moeder. Dus ik eet de bedrijfjes die ik vandaag heb, of tenminste deze vlog heb gepromoot. En wat ik nog zeker vaker blijf doen, we hebben nieuwe sieraden gehaald. Ik heb natuurlijk afgelopen keer deze ringen. Ik heb nieuwe oorbelletjes gehaald, nu vandaag daar. Dit superleuke armbandje gehaald. Dit armbandje met magneten erin. Wat dus voor gezondheid en alles werkt. Met magnetische straling. Maar het is inmiddels tijd om wat te gaan eten. Ik heb trouwens ook deze twee ringen om. Helemaal blij mee. Ik had mijn ketting heb ik trouwens vanmorgen gesloopt. Dus ik heb nu een kort kettingje aan. Dat vind ik helemaal niet fijn. Dus ik ga morgen gelijk voor een nieuwe ketting kijken. Maar ik deed vanmorgen dus mijn bed dicht. En die zat, mijn ketting hing dus uit mijn trui, zeg maar, in het bed. En die deed ik dicht. Die zat ertussen, het hakje door. Dus ik stapte naar achter. En toen, ja. Lag dat daar. Ik hoor iets boven komen. Hallo? Waar ben je dan? Waar ben je? Rio? Waar dan? Oh, de trap. Kom. Hallo. Kom. Kom hier boven.
Kom hier naar boven. Hallo. Pikkie, pikkie, pikkie. Je bent een gemeen rotjong, jij. Je bent een gemeen rotjong. Hallo. Kijk de camera. Hallo, camera. Hallo, vriend. Kom je op schouwtje? Dus ja, dat eigenlijk voor vandaag, jongens. Niet zo heel veel. Ik ga zo heel even een paar dingen opruimen. Het is namelijk al bijna 7 uur. Oeps, iets te lang geslapen. Ik heb me lekker zo'n mega lange trui aan. Ik ben trouwens gisteren, misschien wel even leuk om te vertellen, ben ik bij mijn hopelijk toekomstige schoonouders op de koffie geweest gisteravond. Ik moet zeggen, ik was best wel nerveus en best wel bang. En dacht best wel even bij mijn eigen, oh shit. Hoe gaat dit verlopen? Oh, ga even meeluisteren. Maar het was dus wel leuk. Ik heb het heel erg naar mijn zin gehad. Ik was daar welkom voor een tweede keer, dus dat is een goed teken. Er werd tegen mij gezegd tot de volgende keer. Dat was gezellig. Dus dat neem ik heel goed op. Ik vond het ook trouwens zelf super gezellig, hoor. Ik heb het naar mijn zin gehad daar. Het was gezellig. Ik heb lekker gebabbeld. Ze hebben een beetje leren kennen. Ik heb een beetje het idee in wie hun zijn en wie ik ben. Dus tenminste dat hun het idee hebben wie ik ben. Dus ik ben gisteravond om 9:30 zijn we terug gaan rijden. Om 9:10 was ik... Ja. Om 9:10 was ik weer hier. Tom heeft me thuis gebracht. Dus dat was fijn. Dus het was wel leuk eigenlijk gisteravond. Ik ben het normaal niet gewend. Ik ga natuurlijk normaal niet zo snel 's avonds de deur uit. Maar ik vond dit toch eigenlijk wel gewoon heel gezellig. Ik ga jullie hier neerzetten. Ik kan jullie hier zetten namelijk. Maar ik vond het dus eigenlijk gisteren gewoon super, super gezellig. En ik heb het gewoon super naar mijn zin gehad. Het was leuk. Het was gezellig. Ik zat er op mijn gemak. Ik had niet het gevoel dat ik dacht van, oh, ik zit daar heel erg van, oh, ik durf niks te zeggen of te doen. Ik zat er heel erg op mijn gemak. Dus, nee, ik was heel erg blij. Maar deze man hier, die heeft volgens mij aandacht nodig. Of niet? Rio? Aandacht? Dus het was super gezellig. Maar ik ga even mijn nagellak er sowieso afhalen, denk ik. Of zal ik het gewoon ophouden? Officieel mag het niet op werk. Wat zal ik doen? Af? Of gewoon op? Ik ga het wel afhalen, denk ik. Heb ik ook speciaal voor gisteren gedaan, trouwens. Maar ik ga het zo meteen even afhalen. Ik ga deze man naar beneden brengen. Ik ga even wat drinken, want ik heb dus 2 uur geslapen. Waarschijnlijk ga ik vanavond dus nog niet heel erg snel slapen. Ik heb trouwens een nieuw telefoonhoesje van Silencia. Een super tof telefoonmerk. Ik heb dit hoesje mogen ontvangen, super chill. Dus het is een hoesje met koord, maar dit koord is dus een riempje. Ik weet niet of ik het ergens kan laten zien. Ik laat het binnenkort wel een keer goed zien. Het is dus een riempje. Jij gaat hem niet slopen. Het is dus een riempje. Wat dus hetzelfde materiaal en kwaliteit is als het hoesje. Het is dus leer. Super fijn. Super goed vast te houden. Je kan hem er gewoon van afhalen. Je kan zelfs deze dingen eraf halen als je het zat bent met koord. Ik ben heel erg blij met dit hoesje. Ik vind het een fijn hoesje. Het sluit goed op mijn telefoon aan. De onderkant is open. Dat vind ik best wel fijn met zulke soort hoesjes. Dus ik ben eigenlijk heel erg blij, want ik ben heel erg van de hoesjes met een koord of iets. Omdat ik dat gewoon lekker makkelijk bij me kan dragen. Dus ik ben heel erg tevreden. Deze vogel daarentegen vindt het leuk om het te slopen. Smurf. Iemand heeft aandacht. Oh, nou. Ja, Rio vindt mijn ringen niet zo leuk. Die pakt mijn ringen dus elke keer. En dat vind ik niet zo leuk. Hm.
Papa, ben je knap? Ben je knap? Wauw. Ik ga er ook even helemaal voor zitten. Oh, ben je mooi. Daar worden echt een paar screenshots uit gemaakt. Maar ik ga naar beneden, ik ga wat drinken. En als ik terug ben, ga ik eventjes wat opruimen. Want dat moet ook gebeuren. Ik ga heel even naar beneden even wat drinken. En dan ga ik terug naar boven mijn bed inklappen. En ja, nog iets nuttigs doen. Of iets. Geen idee.